Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland, Noorderwien. Straks blues met Big Daddy Wilson. We gaan progrock, Leap Date, zeer op met zijn nieuwe single. Lekkere reggae muziek met Colin. En we hebben Pieter Wilkes bij Berenburg. Recurring dreams, what do they mean? Those frightening shapes of roots and branches, the chill around with leaps and bounds. She's running through a hazy woodland, a shadow of a figure. She has to face that. She must to get closer to touch and taste it. It's just a tease, no guarantees. She wields her weapons of seduction to roll the dice and pay the price. Could be the lure of self-destruction. Glowing in the distance is a blazing fire. She's ready to surrender to her heart's desire. Oh, my darling Clementine, under the Libra zodiac sign. Trouble is you can't decide. You're like a deer caught in the light. Oh, my darling Clementine, you're hesitant to cross that line. Trouble is that all along you can distinguish right from wrong. The panic flared, and she got scared, afraid of ending up in trouble. There's no applause. Now she withdraws into the safety of her bubble. Succumbing to the path of least resistance, she forces to keep the feelings at the safety distance. Oh, my darling Clementine, under the Libra zodiac sign, the angels and the demons fight, 'cause you can tell your left from right.
is you can decide you like it till you're caught in the light. Oh my darling Clementine, you hesitate to cross that line. Trouble is that all along you can't distinguish right from wrong. Oh my darling Clementine, under the Libra zodiac sign, the angels and the demons fight, 'cause you can tell your left from right. Oh my darling Clementine, you're lying when you say you were fine. The truth of safety was too strong to realize your choice was wrong. Oh, so wrong. You can't distinguish right from wrong. Your choice was wrong. To realize your choice was wrong. La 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 la. La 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 la. To realize your choice was Ja, toffe band. Leap Day. Nije cd's uit. Nou ja, nee. Vanwege de corona door en dat ik al hier even. Maar straks praten we met ze en we krijgen nog meer live muziek van deze geweldige band. Ik ga eerst naar mijn bijzondere gast, mijn bijzondere muzikanten erbij. Zijn naam is Big Daddy Wilson en hij doet Friesland Echo Machine tournee. Mr. Wilson, welcome to the show. Oh, I'm very happy to be here. Thank you for having me. Where are these guys from? Well, they all are from Italy. Yeah, You were always touring with them? always. 10 years started off working with my bass player, my music director, Mr. Legramundi. You know, on tour, did it also for you with the COVID problems? Did it stop 2 years ago also for you? Somewhat, yes. We all had a break. We was in the studio recording and writing, so we got some new album coming out. So we used the time wisely, but far as touring, it was a stop. Yes. Ik zei haar een paar hier stil natuurlijk vanwege de COVID. Maar dat joeg hem wel de mogelijkheid om met een nieuw album bezig te zijn. Hij is met een man dat hij al heel lang maar toert. Dat zie je hier trouwens. Kom al hier uit Italië wij. Druk de West dus met de opnames van nieuwe songs. How big is this tour? Is it whole of the Europe of only the Netherlands? No, well, it's just a few days here in the Netherlands, and a few days here, and we did a few days in Italy, not Italy, France, and we just come from a few days in Denmark, and so a patch here and a patch there, trying to get the years back started. How did it start with the blues and you? It's a long story. Well, I didn't originally started playing blues or singing blues. It was gospel music and soul music and country music from the radio. And my first experience with the blues was in Germany. Yeah. You lived there, isn't it? I lived there, and I still live there. And I went to a blues concert back in the 80s, and saw my first blues concert, and yeah, I was hooked then. But when did you play professionally and going on tour and recording albums? Because your first album was 2009, something like that? No, we did some recording before. The first album was 2003. Okay. It was a duo album, and we had a lot of guests. And then we did the same year another album with a band from Hungary. So it started 2003, but as living from it, I started living from it around
2006, 7, we started to, just do music and travel around the world. Hij had heel lang in Duitsland wennen en daar is hij echt in de blues aan. En dat van een Amerikaan, dat is ook wel weer heel opmerkelijk. Ik meen in 2009, maar iets eerder had hij zijn eerste opnames al maken, 2003 of 4, en daarna is hij echt zijn muziek ontwikkelen again. I read you did some recordings with Hans Theesink, a very famous Dutch bluesman. Yes, Hans was I would say like a hero, a blues hero, on acoustic guitar for me. Because like I say, I started with a duo, and we was touring around in Germany. We ran into a lot of places where Hans used to play, and I was listening to one of his CDs. I said, I would like to do something with this guy. And so it took a long time. It was this year. Last year. We did the CD together. And, we're very happy about that. Nice story. Okay. If you play, what do you play? Do you have songs you play every gig, or is it every gig something different? We have some songs. We try to change it, keep it changing. But we do songs from the new CD. Hard Time Blues is the new CD. We do songs from a lot of different CDs that we do. It's basically own material that we do because songwriter, and so we like to, we got a message, and so we keep it something fresh and new. I guess each tour, Just play the blues. You said it. You said it. And you're gonna play one song now for us. What's the title? This is a love song. This song is called "I Can't Help But Love You." Song I dedicate and wrote for my wife. Big Daddy Wilson, live in Noorderwien. You can make the sun shine, take away all my pain. You can stop a baby from crying with the touch of your hand. You can move mountains. You do it all the time. I can't help but love you. I can't help but love you. I can't help but love you. You can be a sister, a mother, a friend and a wife. In your womb you carry a treasure, the precious gift of life. I could write 1,000 song symphony, but still it won't do. I can't help but love you. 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 Oh, babe. In the morning, in the evening, said I love you. All the things you do, the way you walk into a room, the smell of your sweet perfume. Said I love you. Said I love you, baby. And I need you. Said I love you. I can't help but love you. All the things you do. Said flesh from my flesh, bones from my bones. Woman of my dreams, you were meant for me. I just wanna hold you all day long. Said I love you. Said I love you, baby. And I need you. Said I love you. Said I love you. And I need you. Said I love you, baby. Said I need you. I can't help but love you.
with the sunshine. Take away all my pain. You can stop a baby from crying. With the touch of your hand, you can move mountains. You do it all the time. I can't help but love you. I can't help but love you. I can't help but love you. You can be a sister, a mother, a friend and a wife. In your womb you carry a treasure, the precious gift of life. I could write 1,000 song symphony, but still it won't do. I can't help but love you. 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 Oh, babe. In the morning, in the evening, said I love you. All the things you do, the way you walk into a room, the smell of your sweet perfume. Said I love you. Said I love you, baby. And I need you. Said I love you. I can't help but love you. All the things you do. Said flesh from my flesh, bones from my bones. Woman of my dreams, you were meant for me. I just wanna hold you all day long. Said I love you. Said I love you, baby. And I need you. Said I love you. Said I love you. And I need you. Said I love you, baby. Said I need you. I can't help but love you. Ja, wat een muzikant nog. Big Daddy Wilson. Komt uit Amerika. Lang ging al verhuizen naar Duitsland, zoals het al vertelde. Hij doet Friesland aan, dus met zijn tournee een geweldig om met in de studio te hebben. We gaan naar de band die we aan het begin van het programma al even jaren. Ze hebben een prachtige cd uitgebracht. Ze heet Leap Day. Heren, welkom. En jongen Hans Kuipers, alles goed? Ja, best. Prima. Stel even de band voor. Hier is Gert toetsen. Eddie gitaar. Harry is bas. Daar hebben we Dirk Evert ook op toetsen en Koen Rozen. Koen op drums. Je bent een beetje het groentje van de band, denk ik, hè? Ja, ik denk het wel, hè? Hoe lang zit u er nou bij? 2 jaar ongeveer, ja. Ja, zoiets. En, De jongste al even, maar hier is al eens eerder zo'n progrockband. Had hij al eens eerder in zo? nee, dit is de eerste keer. Dus dat is wel een uitdaging. En nog steeds. En het is geweldig. Ja. Wat spreekt je boton in de muziek? Het is de emotie. Er zit heel veel emotie in, vind ik. Ja, en het is toetsen. Het is net standaard. Hè? Het is net standaard muziek. Het is wel, de muziek best even binnen, denk ik maar. En mooie melodieën. Het mic wordt langer. Prachtige melodieën, ja. Ik ga weer naar Eddie Mulder daar. Eddie, een van de founders van deze band. Want ik ben even aan het googlen. Ik heb YouTube eens even zien. En 2008 ben je mal te gast in Noorderwien, hè? Dat is weer. Maar ik ben net een van de founders van de band. Nee, hè? Dat kan ik nog waar nog worden. Nou, eigenlijk Koen Rozen, samen met Dirk Evert, Gert. En eigenlijk bij wij er gewoon letter bij komen. Ik weet daar nou heel wel vlot bij, maar die jongens die zijn de oprichters. Hoe dat al je begonnen eigenlijk in die tijd? We begonnen als een live band van eigenlijk een andere band, King Eider. Daar hebben we een optreden mee gedaan en toen was het optreden klaar en toen vonden we het jammer om bij elkaar weg te gaan. Dus toen dachten we van, waar moeten we verder? En toen hebben we muzikanten erbij gezocht. En inderdaad, 2008 begon Leap Day en volgens mij met kerst waren we bij jou te gast. Ja, weer in december. Ja, zeker.
En zo ben je zomaar een paar jaar verder. En ouder, ja. En een paar prachtige albums. Nou, zeker. Ja, we hebben er inmiddels heel wat gemaakt. Ja, mijn laatste is deze, is Treehouse. Wat voor plaat is dat? Wat voor verhaal zit hierachter? Het corona-verhaal ben ik bang. Dit is echt een coronaplaat geworden. Waarbij we thuis aan het werk zijn geweest. Heel veel uitgewisseld hebben via het internet. En in de studio, soms met z'n tweeën, soms met z'n drieën. We hebben elkaar als band helemaal nooit gezien. Pas toen er gemixt werd, toen hebben we met elkaar eens even kunnen luisteren. Dus dat een beetje. De mooie muzikale plaat worden. Ik net de eerste dus, maar wel een hele mooie in al die prachtige mooie albums die er al klaar liggen. Eddie, hoe heb je hem de verder ompakt? Want vooral via de e-mail en internet. Is dat wennen of die in je betal sa? Nou, een van de grootste druwers daarin in de band is Dirk Evert-Wakens. De toetsenman. Hij is onze producer eigenlijk, ik voor een groot gedeelte. We produceren natuurlijk machinaal, maar hij is de grote druwende kracht achter deze Skywest om het gaande te houden. Hij had een studio en daar nemen we altijd op. En hij is technisch natuurlijk heel begaafd, kan ik zo zeggen. Goed, ik ga even naar hem toe. Ik zal even zien dat de camera's maar even volgen kunnen. Want wat voor project wie het voor hem? Zwier om het al je constant te regelen en om het tot in je geheel te krijgen? Nou ja, op zich wel, want je neemt natuurlijk op met de verschillende instrumenten. Eerst de drums en dan de bas en dan de toetsen en dan gitaar. En van tevoren moet je een goed plan maken dat het ook allemaal bij elkaar past en dat het allemaal uiteindelijk een mooi geheel wordt. Ja. Maar goed, hij is er. Prachtige plaat worden. Voor mij een internationale release, of niet? Ja, ik heb ook begrepen dat hij in Duitsland en in België te koop is. En misschien ook wel in Japan. Hoe zit de komende titel van je met? Protespili? Die heb ik niet verstaan. Veel spelen? Ja, wij repeteren inderdaad veel. En we mogen af en toe ook een keer optreden, ja. Ja, maar er komen nog wel wat leuk optredens doen, toch? Tot hele land. Ja, klopt. In het hele land. Maar ook in Polen en in Engeland. Ja. Helemaal los dus. Wat is het nummer wat jullie gaan spelen? Like Icarus. Live in Noorderwien. New Year's Eve is still by a call on the phone that left us in disbelief. Get this through the mud, Price Street. There was fire since 1973. 8 kids surprised in their sleep. None of them survived this tragedy. Perished in the fire, like Icarus,
face. Perished in the fire, like the grass, and I so bitterly. Hearts filled with desire, like the grass, yearning for liberty. Some of you may wonder about the reasons of that flight. Some of you may wonder about the reasons why they died. Why they died. Katie, an artist by heart, and Nicky brought us so much fun. John, the most generous guy, Sammy, like the sun. Anthony, free spirit. Justin, always for a chat. Melissa, feels good. Jeffrey, the king of six strings. I couldn't handle work. I couldn't handle school. I couldn't handle work. I couldn't do anything right.
ago, as I remember, life was at its best. High up in the leafy branches, hidden from the rest, there it was, my secret house, my tree house, my free house, my me, myself and I house. Just some mothballs nailed together, painted brown and green. The most beautiful place on earth, like no one's ever seen. There it was, my secret house, my tree house, my free house, my cozy as can be house. Memories of innocent and carefree years. There's a echoes in my head. Just one land, and therefore my land on the edge of town. Just one house in my small kingdom, and I wore the crown. There it was, my secret house, my tree house, my free house, my just my cup of tea house. Memories of life goes on forever years, all those memories that linger on and on and on and on. Memories of innocent and carefree years, those are echoes in my head. Memories of innocent and carefree years, those are echoes in my head. Memories of innocent and carefree years, those are echoes in my head. Memories of life goes on forever years, all those memories that linger on and on and on and on. Memories of innocent and carefree years, those are echoes in my head.
Ja, toffe band. Leap Day. En mocht je nog interesse hebben, dit is hun laatste cd. Nou, die is een hier uit nou. Treehouse heet die. En gewoon nog wel te verkrijgen. Echt mooi om die man hier te gast te hebben. En van progrock gaan we naar Berenburg. Dat is een volstrekt logische oergang in dit programma dan. Ik leed ook even een mooie vakkantje in, want dit wordt een boek. Dat mag nog uitkomen. Na je weekend om correct te wezen wordt die presenteren. Pieter Wilkes op de vastzijde, net met zijn gebroekelijke gitaar. Maar met Berenburg. Het Berenburg-evangelie. Pieter, wat is dit voor evangelie eigenlijk? Ja, dat had Harry betaald. Harry de Jong, mooi dat je er bent. Welkom. Ja, gezellig. Ja, jongens zijn leuk altijd weer. Ja. Ja, maar Berenburg, vertel het verhaal. Je mag een boek op Berenburg schrijven. Ja, dat moest er gewoon komen, want ik ben geïnspireerd door die prachtige nummers van Pieter Wilkes, zo de Berenburg is mijn chirurg. Ik vond dat echt een stukje Friese cultuur, wat Jip in de Friese folklore wortel, daar moest gewoon meer mee gebeuren, dacht ik. En Pieter, dat is ook wel wat zei, Pieter aan of hier met ideeën van, ik heb een hoop verhaal over Berenburg, hè, want door de Berenburg presentaties. En daar zou ik wel eens een boek van mij willen. En zo ben wij maar in de kunde komen. Ja, want ik ben een schroer en Pieter is een zanger en een verteller. Nou ja, als het een boek er was, dan moest samen aan tafel zitten en dan rollen het er alle keer de vanzelf uit. Ja, een boekmaatje, dat is een protte werk. En ik ben net echt een schreeuwer. Ik ben wel een oude hoer en versgeschreeuwer, maar echt een mooie een boekschreeuwer, dat is toch wel wat anders. En ja, ik heb Harry natuurlijk een soort lezen en ik vind Harry een mooie schreeuwer. En ik denk dat past ook wel bij dit boek. Dus ja, dat wil vrij gauw winnen we eruit. Ja. En toen ik maar meer en meer begon te zwetsen over Berenburg, toen zei Harry van, nou, daar is er maar eens een evangelie. Nou ja, zo komen we van de titel. Nog staan, Berenburg evangelie. En dan neem je er een op en dan ga je samen een boek. Ja, mooi. Nou. Maar het is heel aardig om het boek te maken. En daar komt dan pas achter als dan ik in mijn gang bent. Ja, maar Niels, de fotograaf, weer gewoon het laan inlutsen en dingen bezien. En wat is er nog en waar is dat nog vinden? Ja, en dat vind ik gewoon heel aardig om te doen. En dat heeft mij altijd geïnteresseerd in de zin van... het is toch ook een stukje Friese cultuurhistorie. Het is wel een drankje, maar het is een cultuurhistorie. En dat vind ik nieuwsgierig en daar wil ik meer van weten. Nou ja, dat zei ik er een heel soort sammelen over Berenburg. Verhalen en die was dan wel eens een keer kwijt. Het inspireert. Het smiet me ook naar je versjes op en daar gaat het me uiteindelijk om. En dit boek heeft me ook weer naar je versjes opsmieten. Maar ja, dat er nou eindelijk eens een keer een boek is over Berenburg, ja, dat vind ik wel mooi. Ja, het is het eerste boek over Berenburg. Maar het grappige is, Pieter zei nog van ja, het is wortel in de Friese cultuur, die hele Berenburg. Maar hij komt oorspronkelijk uit Amsterdam. Om wortels te vinden van de Berenburg bij wij, maar Pieter en Niels Wester, de fotografen in Amsterdam togen. Want daar ziet het pand van Hendrik Berenburg, die uiteindelijk in Santje 24, ik heb het al hier in de kop. Ik denk dat binnen kwart op squallen, ik en nee, hier taal. Was dat jij nog net op de Berenburg zitten? Nee. Nee, maar Santje 24, Hendrik Berenburg vindt de Berenburg uit. Maar ik begreep dus dat wij, de Nederlanders, de tulp van de Turken liend hadden. Ja. Had de Friesen de Berenburg van Amsterdammers ja, dat hebben ze van Amsterdammers liend. En wie stond daar, ik kan er hele beetje over verder vertellen, maar dat is de bedoeling. We hebben nou een boek gestaan, maar het is wel even aardig om te vermelden dat er ook nog een link is met Rembrandt. Want in het pand waar Hendrik Berenburg de Berenburg uit vond, daar had ooit een zekere Dr. Tulp wennen. En die had ze schilderd en die zie het lieken hoe neemt dat ontleden. En dat had hij dus geschilderd door Rembrandt. Dus van Berenburg is er ook nog een link met Rembrandt. Dat vind ik toch wel heel bijzonder. En het leukste is natuurlijk van alles dat er nou een kapster in dat pand zit, die eigenlijk helemaal van niks weet. Die zei van, wat leuk dat u hier wat foto's maakt. Ze zei van, letterlijk van, nou heren, geniet ervan, maak er zoveel foto's als je wilt, maar ik moet nu terug naar mijn klant. Ja. Dat is de kennis aan 2022 van... Heel spijtig dat zo'n vrouw net weet op wat voor een bijzonder wijde groen dat ze steert. Ja, maar ja, dit boek wordt verkeerd. Dan krijgt ze aan al van die rare Friese toeristen. Van, ja, zo zou ik het weidevaartsoort. Waarom is het dan Fries geworden? Want ze sopen het dus blijkbaar in Amsterdam. Maar ergens is die oerdong. Daar zit nou een heel mooi verhaal. Ja, daar hebben de mensen geen medicijn. Dus die maken ze zelfs. En mensen wisten van bepaalde planten, wat we vaak nou onkruid nemen, dat een geneeskrachtige werking heeft.
Dus, en het kost goed houden op alcohol. En dan kost het ik meenemen op reis. Meestal, vooral mensen die in de handel zitten. De alcohol weer dus een conserveringsmiddel. Ja, dat was alcohol is conserveringsmiddel. Ja. Maar mensen die dus een brood voort moesten, skippers, viskers, die namen dat dan mooi op reis. In zonder wijs ook wat. Ja, en dat is gewoon zo, dat te volle alcohol is natuurlijk niet goed, maar de kroegen die in Berenburg zitten, ja, die zijn overal goed voor een mens. Ja, want Hendrik Berenburg hier Is dan het nog... echt van de laatste? Ja, het is goed voor het humeur dus. Ja, want Hendrik Berenburg hier dus oorspronkelijk het idee van dit ben een geneeskrachtige kroegen. Ja. En er kwamen heel veel Friese skippers bij hem die geneeskrachtige kroegen kochten. En die moesten ze dan, om ze goed te houden, dat in Heerenveen en in Lauwert en voor Omroep Friesland, voordat ze daar online, moesten die kroegen wel goed blowen. Dus die lieten ze trekken op alcohol, op jenever en brandewijn. En toen namen ze daar een slokje van en dachten ze, shit, dit is lekker. Dit is, dit is het eigenlijk, een goddelijk drankje. Dat grote mengsel wat Hendrik Berenburg geerstalde, dat was heel populair. Ja. Er zitten ook kroegen in uit andere streken, dus uit Azië, Zuid-Amerika. En hij het zo geerstald dat het ook wel in te nemen weer, dat het wel lekker weer. En dat was heel populair bij de skippers. Vooral de Friese skippers die het op Amsterdam veren. En die namen dat maar in Friesland. En toen dachten distilleerders hier, zoals Sonnema en Boomsma en neem ze allemaal maar op. Joustra, die dachten, want die maken vaak al jenever of andere drankjes. Maar gaat in de markt dus. Ja, die dachten, daar kunnen we wel op inspelen. Shantje voor jou en 20. En dat deden ze heel goed. En zo waren die Berenburg Fries en populair. Vooral in Friesland, maar als in heel Noord-Nederland. Hoe lang drinkst u het al? Ja. Maar Dat is de stare gewoon. Ik versta Want toen was hij gewoon. dus in eigen Berenburg, hè? Ja, echt nog. Ja, daarom. Dus de ringst begeeft me snel nog eens even een slokje. Nou ja, het mooie verhaal achter Berenburg is ook dat het ontstaan is als medicijn, geneesmiddel. Maar het is worden tot een culinair middel. Het gaat om smaak. Ja, van geneesmiddel tot genotmiddel. Genotmiddel, ja. En die kroden die in Berenburg zitten, een heel soort daarvan, broeken wij gewoon in de keuken. Zoals laurier bijvoorbeeld. Zet ik in Berenburg. Ja. Maar die kroden, die kun je heel goed broeken in al je recepten. En dat is op zich ook al wel een mooi verhaal. Hè? Van medicijn naar lekkernij. Maar dat zit dus al in het boekje. Ja, het zit er al in. Het is ongelooflijk wat er net al in zit. En dan hebben we lang alles nog net verteld. Nee, jongen, we hebben maar een fractie. We hebben maar een fractie verteld. Want dan link mijn rock'n'roll is er ik nog. Ja. En goed, Is er in Nijs Pitter nog een oren rock'n'roller die een proto dronken of net? Ik kan je wel een mooi verhaal vertellen. De Amerikaanse band Life of Agony. Een hele verneemde rockband, een metalband, die wie in El Jout kwam, in Salenskaaf. En ik weet toevallig een familielid van mij hier in Litter Berenburg mij. En de zanger hier op een gegeven moment die flessenhast op. Ja. Dus die had ze mijn ballen en cheese nog wat proberen bij te brengen. Dus, maar dat weer dankzij Berenburg. En die ging echt onderuit. Maar Berenburg is rock'n'roll. Want ik in 1990 interviewde ik Wally Tax. Ja. En die in Amsterdam. En die kreeg iemand aan hout op bijna het interview in zijn iemand anders lijn. Een paar jongens in erop. Maar die Tax, rare vent. En Tax die misschien verkeerd wordt zijn. Dus in mij stond een ram. Dus toen ik een man trof in het hotel in Amsterdam bij Woudspluis. En die leidde op een bank bij de kapie. En de fles Berenburg binnen handbereik. Want hij zei van, ik moet even een Berenburgje helpen, want dat is goed tegen de pijn. Ja. En het verhaal gewoon naar verder dat hij uiteindelijk de hele fles achter de bar was snijden in plaats van een glasje wat hij voor de bakering hier. En bij de platenmaatschappij, daar was net blierd maar weer, want die man zo plaatsen de hele fles Berenburg op en dan kan je net meer een fatsoenlijk woord uitbrengen. Nee. Koerde ik al bijna net meer, want het was het hier dat Johnny Cash in Heerenveen treden. En hij zei, jij komt uit Heerenveen, jij moet ervoor zorgen dat ik in het voorprogramma kom van Johnny Cash. Zo zie je er al. Wat zei het? Maar goed Berenburg ja, ik zei hem even flink van die Berenburg. Maar Berenburg is ook rock'n'roll. En de historische uitspraak van Wally Tax in 1990 van, ik ben hele kop ligt over en alles doet pijn. Ik moet een Berenburg hebben, want dat is goed tegen de pijn. Ja. Nou, wat was nou meer? Dat is alles maar zijn. Dat is alles maar zijn, ja. Het Berenburg Evangelie, het boek wordt na je week snijn presenteren. En daarna kun je het bestellen en natuurlijk in de winkel krijgen. Ik geloof dat het een hele mooie luxe editie ik nog wordt, dus bij deze. Pieter, als je dat best, word ik natuurlijk vragen. In dit geval 2 nummers te spelen. Beide gaan mij Berenburg te krijgen. Even maar de eerste, Leidt voor de Hoorn. Berenburg mis je rug, neem ik aan. Ja. Maar die oren, er zit een bijzonder verhaal achter, hè? Nou ja, Heino, die had dus een versje over
de Entiaan is het in Duits. Entiaan, dat is in Nederlands Gentiaan, Fries Gentiaan. Dat had wel in Nederland-West, dat plantje. Dat groeide vooral in Zuid-Holland, Noord-Holland, de Dun. Maar het is nou een beschermde plant in Nederland. Maar in de Alpen groeit het nog volop. En de wattel van de Gentiaan, dat houdt ook die bittere smaak aan de Berenburg. En die is oorlijk goed voor. Die staf, die bittere staf, die is goed voor de spijsvertering, voor de bloedsomloop, voor het hart, neem het maar op. Dat plantje heeft een blauwe blomke. Heel mooi blauw blomke. En dat jongt hij nou oor. Dus ik denk, ik moet me zien dat het versje verdiepje. Ik heb het altijd. Het is een beetje een. Hoe noem je dat? Een guilty pleasure west. Het is een beetje jeugdzonde. Dat ik het eigenlijk best wel grappig vond, die Heino. Maar het is eigenlijk heel erg fout, hè? Foute muziek. En ik denk dat misschien kan ik daar een tekst op maken. Nou, dan kwam ik erachter dat ik de originele Duitse tekst net zo bijzonder vond. Dus ik denk, ik maak er maar mijn eigen draai aan. En ja, dat is gewoon ja, grappig. Maar het is ook leuk om te doen, toch? Maar dat boek had me ook weer zo op deze wijze naar je versjes opsmitten. En dit vond ik wel, en dan maak ik een bril bij op, hè, als het een versje van Heino is. Want ik als Berenburg nog zo zong, mijn gehoor wordt al wat minder en mijn eren wordt ook wat minder. Dat valt net in onderzoek. Dat valt net in onderzoek. Nee, Berenburg komt de heren uit, ja. Heren, bedankt. Ja. Tjoch. Ja. En neem maar aan hierop. Maar net voordat we Pieter Wilkens hier dus ik nog in de studio. 2 nummers spelen jaren live in Noorderwien. Ik kom nooit meer bij de dokter, want ik viel me fit. Ik had nooit meer last van schurft en ik net van spit. Ik ben nooit meer handicapt, ik heb nou een goed recept. Dat haalt hem groot in zuid. Ik ga enkel nog eens last van soms wat pierenkop. En daar neem ik dan maar gauw een slok elixir op. Alles wordt verdrun, ik had mezelf vlaskrun. Jermin, een bevrijdingsroep. Oh ja, de Berenburg is mijn chirurg, mijn shaman, mijn huilsoldaat. Ja, de Berenburg zit in mijn burg, mijn allerbeste maat. Oh, mijn allerbeste maat. Op een voet had een mensje dat ze nog niet lang steen. Dus wat maakt het nog uit? We nemen nog maar één. Ik neem meer van die, dat doen hem steen van mij. En de nacht is lang net hier. Zo verzoek ik al mijn zinnen, scheuren nooit uit de lucht. Ik hou weer vroeg. En daarom hak ik nog de kleebje maar 1 keer en ik hak in. Geen meer, ze is nog zelfs, maar dat is mooi betaald. Oh ja, de Berenburg is mijn chirurg, mijn shaman, mijn huilsoldaat. Ja, de Berenburg zit in mijn burg, mijn allerbeste maat. Oh, mijn allerbeste maat. Alles wat je eet te drinken doet is net goed. Maar zonder dokter heb je geen krupsjes en je euvelmoed. Nooit meer onder het mes, nooit meer last van stress. Ik heb alleen het tennerbloed. Ik drink samen uit de fles en dat zoekt er weer aan. Een glas is dag een glas en ik ga geen afwaspoen. En ik stap je neer, dat begrip, mijn deer. Kan het leven nooit doen. Oh ja, de Berenburg is mijn chirurg, mijn shaman, mijn huilsoldaat. Oh ja, de Berenburg zit in mijn burg, mijn allerbeste maat. Oh, mijn allerbeste maat. Ja, de Berenburg is mijn chirurg, mijn shaman, mijn huilsoldaat. Ja, de Berenburg zit in mijn burg, mijn allerbeste maat. Oh, mijn allerbeste maat.
ja, zo blauw, blauw, blauw als de Gentiaan. Zo'n vrouw van je net gauw, mooi eren lieke blauw. Oh, en haar de lippen gloeien naai als een wiel. De Alpen bij bergbeklimmen is voor mij net dreig, net dreig, net dreig. Ik ben samen de brut omheen, omheen, omheen. Maar een medel hoorde mij van het werk, ja werk. Ze stiert een glurkje in haar derrelderrelnjurk. Holla ja, ja, holla die ho. Holla ja, holla die ho. Haar jorlien, dat gal me al zo schoon. Ik bleef dat hing je onder de ierenmoon. Ja, ja, zo blauw, blauw, blauw als de Gentiaan. Zo'n vrouw van je net gauw, mooi eren lieke blauw. En haar de lippen gloeien naai als een wilde Alpenbaai. In de Alpen zocht ik nooit de Gentiaan, Tiaan. Om de bittere smaak on Berenburg te jaan. Maar zwiert leefde wie wat ik daar voen, ja voen. Oh, wat is die Alpengroen dag zoen. Holla ja, holla die ho. Holla ja, holla die ho. Haar echo zit in elk slokje dat ik neem, ja neem. Haar blauwe egen, rede lippen en haar jodelstem. Ja, ja, zo blauw, blauw, blauw als de Gentiaan. Zo'n vrouw van je net gauw, mooi egen lieke blauw. En haar de lippen gloeien naai als een wilde Alpenbaai. Ja, mooi om die beide mannen op de bank op Berenburg te hebben. Ja, nou, ik let er nog maar eens even zien. Na een week komt het boek uit dus, met alle verhalen. En dat we er volle meer als verwachten dus, over uw nationale drankje. Die dus eigenlijk net van u is, maar van de Amsterdammers. Maar goed, daar word ik net al te vol in om pulken. We gaan naar een oren singer-songwriter. Ja, die ene nemen we Troubadour, Pieter Welkes. En dit is de singer-songwriter uit Frans, het Seert Abma. Hoe zocht hij die zelf trouwens? Troubadour, singer-songwriter? Of maakt hij een hele orentitel, ja? Ja, al in alle Bijbel. Ja, hè? Ja. Hoe is het? Ja, best. Ja. Beetje stil geweest. Het is stil, hè. Corona natuurlijk. Haast net spelen. Maar nu staat er alweer wat op de planning hier en daar, dus dat is mooi. Bist u zo'n muzikant die het optredens nodig had en om nummers te schreeuwen? Nou, net per se. Nee, het houdt wel de vaart in de muziek, dus dat is wel goed. Maar verder net echt. Ik speel net zo volle eigen nummers net als ik optreed. Meer covers? Ja, eigenlijk alleen nog covers. Ik wil ze net vervelen met wat ze net kennen. Ik ben meer van dat ze kennen wat ze, of jaren wat ze kennen. Ja. Gelukkig komt hij van die eigen nummers. Nee, single uit. Ja. In Your Light. In Your Light, ja. What's the story? Oeh, dat is een verhaal. Ja, dit kind oer een ontmoeting, dan op slag verliefd worden en dan helemaal daarvan ondersteboven wezen eigenlijk zo wat. Ja. En dan de crew dampen dan wat oploeken, dan kiest u er een nummer als crew. Ja, dat kwam er toen uit. Ja. Het verhaal bestiert al even. Nou ja, het is al wat een ouder versje. Het is net van Igelien of zo. Het is al iets ouder. Steeds je nou al in? Ik hoop in de toekomst nog eens een keer met de band. Want de single is eigenlijk een bandnummer. Ja, ik vreeg altijd dezelfde muzikant om mijn versjes op te nemen. In dit geval heb ik dat eerst mijn drummer opgenomen. De gitaar en de drums. En dan stuur ik het altijd naar Klaas Gorter. Ik heb van de week weer showen. Dat is wel heel erg leuk. Want ik heb al een paar versjes opgenomen samen. Maar ik heb hem nog net showen. Dus dat is wel heel grappig. Ja. Dus hij doet het dan thuis. Waanzinnig. Klaas, top, dankjewel. Je bent virtueel contact dus. Ja. En dan zeg ik hem voor het eerst weer eens even live. Hij speelde mijn band. Ik krijg mis, dat is wel jammer. Maar goed, dus dan vreeg ik hem. En dan komt er nog de toetsnis, gaat er nog weer heen. En dan is er zomaar een single. Is dit de voorbode van meer of is dit gewoon even een project op zichzelf? Nou ja, eigenlijk doe ik het altijd zo. Ik heb er nog een stuk of wat. En misschien kom ik er wel een album
Dat ik het verzamel op mijn album. Ja, daar zit wat zien om te hikken, heb ik het idee. Ja, dat was eigenlijk altijd het idee om een album op te nemen. Klinkt ook wel stoer, ik kan een album. Ja, een album uit, ja, zo. Maar ja, dat is net echt nodig. Hè? Het is geen albummarkt meer wat dat betreft. Net dat ik het voor het geld doe, maar... Nee, en toch de grote artiesten. Beyoncé, Kendrick Lamar. Ik bedoel, neem maar even een paar grote dames en heren. Die komen nog steeds met albums uit, hè? Ja, die hebben oorzaak niks te doen. Ja, dat is skill die veel vol. Alle tijd van de wereld voor dat soort dingen. Ja. En een heel team eromheen. Ja. Ik heb een heel soort geduld nodig. Dan stuur ik het weer op naar iemand en moet afwachten hoe lang het dan weer wordt, wist je wel. Nou goed, eerst deze single maar. In Your Light, 6 leven, dat gaat door verliefdheid. Voor de rest, maar we direct net vol uitlezen. Noem maar ook een beetje tot de verbeelding spreken, toch? Dat is wie, ja. Ik kan alles wel op de millimeter uitlezen, maar ze moeten er zelf maar wat van maatje. En net zo volle plannen, dus verder. Ja, lekker spelen, optreden. Spelen. Ja, en we willen eens een nieuw vestig opnemen. We willen wel een paar nog wel te wachten. Want was nog wel eens met die band op tour? Ja, natuurlijk. Dat Dat doe ik een pro dan alleen op haar. Ja, ik speel altijd alleen nog. En mijn soort van ultieme droom is toch wel, als het dan klaar is, het album bijvoorbeeld, om dan mijn ploegje optredens te doen, mijn band echt. Ja, dan komt ze hier maar. Ja, dan komen we hier eens even. You got a deal. Gisteren spelen? Ja. De nieuwe single, Set Up maar en In Your Light. Out of the blue, you stood before me. I could not ignore the light that you threw me, but in your light, everything changes. In your light, everything changes. You turned out to feel a symbol of feeling. Oh, I could feel my life already reeling. In your light, everything changes. In your light, everything changes. This could encompass. Oh, is there something missing with my compass? In your light, everything changes. In your light, everything changes. In your light, everything changes. Looking out the window, I see the dark of night. I see the rain falling in the street light. I am waiting for my love to come on home. I am waiting for my love to come on home.
Your car pulling in will sound like a real fine tune. I am waiting for my love to come on home. I am waiting for my love to come on home. I am waiting for my love to come on home. I am waiting for my love to come on home. Dank je. Ja, mooie nieuwe single van Tjeerd Rapma, de singer-songwriter uit Friendship In Your Light. Het is al hier wel te beharken natuurlijk op internet. Ja, en ik hoop je hem echt nog eens een keer met de hele bandje te hebben. Het is fantastisch. Mooie stem en goede songs. We gaan van het singer-songwriterschap even naar de reggae. Colin Enrico. We hebben nog nooit eerder gast gehoord. Maar ik vind het te gek dat je er even bent. Ja, erg dankbaar dat ik hier mag zijn. Dank u wel. Je maakt hartstikke leuke muziek, maar dat gaan we straks horen. Wie is Colin Enrico? Ja, ik ben Colin Enrico, producer uit Den Haag. En ja, ik besta nu een jaar. Nou ja, ik zelf besta... Je hebt jezelf opgericht. Ja, ik besta al iets langer natuurlijk. Maar ja, dit concept bestaat nu een jaar. Dus morgen, de 22 mei, komt ook mijn nieuwe single uit. En ja, bestaan we 1 jaar. Dus, en nu zijn we hier. Dus aardig wat kunnen manifesteren ook in 1 jaar tijd. Dus echt tof. Vertel eens het idee achter wat jij zelf noemt het concept. Ja, het is... het gaat eigenlijk, zing ik graag over het leven. En over de mooie dingen van het leven. En over de mens. Over de kracht van de mens zelf. En de abiliteiten van de mens eigenlijk. En ja, zing ik veel over dankbaarheid. Waar ik dankbaar voor ben. En voor elke dag die ik weer opsta. In dit korte, maar toch oneindige bestaan. En dan past reggae daar perfect bij? Ja, reggae is eigenlijk, ik zeg altijd... ja, de heler van de ziel. Natuurlijk is dat elke muziekstijl. Maar reggae is voor mij, ja, ik weet niet beter. Omdat ik sinds klein kereltje met kleine dreadlockjes... ja, ik was al helemaal verliefd op... Je komt uit een reggae-nest, wat dat betreft? Ja, ik was eigenlijk wel een loner. Mijn moeder was heel erg reggae-liefhebster. Nog steeds. En ja, ik heb van haar toen... een cd'tje gekregen met wat reggae-hits daarop. En ja, dat was eigenlijk mijn eerste liefde voor muziek. Liefde voor muziek. Je bent vandaag solo. Doe je dat graag? Dat je zonder band op pad bent? Is dat beter voor je verhaal? Of had de band gewoon andere verplichtingen? Nou ja, voor mij het is wel relaxed eigenlijk zo, moet ik zeggen. Ik heb ook heel veel... Want je produceert het zelf helemaal? Ja, inderdaad. En ook de clipjes, et cetera. Ik heb wel heel veel ervaring ook met bands in het verleden gehad. Heel veel een Nederlandstalig reggae bandje opgericht. Alleen ja, dit werkt voor mij op dit moment heel erg lekker. En je eigen tempo kan je bepalen. En je hoeft, lekker eigen baas, toch? Precies, je hoeft eigenlijk met niemand rekening te nemen, te houden. Dus ja, dat is, voor mij werkt het nu heel goed. En wie weet in de toekomst, daar zijn we nog niet. Die bestaat nog niet, maar die gaan we maken. Dus wie weet in de toekomst wat er gebeurt. Waar wil je naartoe? Wat heb je in je gedachten? Ja, wat heb ik in mijn gedachten? Een heel simpel leven heb ik in mijn gedachten eigenlijk voor mezelf. Gewoon heel relaxed. Gewoon rond kunnen komen. Beetje muziek maken. Beetje muziek maken. En, want het creëren van de muziek is het leukste. En ik voel mezelf ook echt een artiest, een live artiest. Alleen ja, het is toch die creatie vanuit huis, homegrown. Die gewoon lekker simpel. Maar ja,
Ik denk dat het mooi is om een hele mooie band uiteindelijk te creëren. Heel bombastisch, met toeters en bellen eraan. Dat is toch wel het eindpunt, zeg maar. Maar dit is een beginpunt. Je bent een jaar onderweg. Dus wat dat betreft heb je nog wel even te gaan. Jouw nieuwe single, hoe heet die? Wat je mist. Maar we gaan eerst een andere doen, geloof ik. We Are One. Die is ik denk 2 maanden geleden uitgekomen. En daarna gaan we een Nederlandse, die komt morgen, de 22e komt die uit. Dus gaan we lekker naar luisteren. Colin en Rico, live in Noorderwien. When I woke up in the morning, feel the sun down on my skin. When I open the curtain, a sea of light coming in. Grateful for another day. We give love, we give thanks and praise. Green little birds up in the trees, singing happy songs about you and me. Open a door to a new day. The first blessings are coming on your way. Underneath the blue, blue sky, getting all the wisdom from the golden light. We are one, one, Jaja, we are one. We are one in the sun, we are one. We are one, one, Jaja, we are one. Getting higher in the sun. I see the sun in the rising while I close my eyes. In a deep, deep, deep meditation, feel the guidance passing by. Open a door to a new day. The first blessings are coming on your way. Underneath the blue, blue sky, getting all the wisdom from the golden light. We are one, one, Jaja, we are one. We are one in the sun, we are one. We are one, one, Jaja, we are one. When enlightenment with the sun. We are one, one, Jaja, we are one. We are nature, we are one. We are one, one, Jaja, we are one. When enlightenment with the sun. Breathing in and breathing out. Leave all your sorrows or you won't get out. Grateful for another day. We give love, we give thanks, we give praise. We're little birds up in the trees, singing happy songs about you and me. We are one, one, Jaja, we are one. We are one in the sun, we are one. We are one, one, Jaja, we are one. When enlightenment with the sun. Yeah. We are one, one, Jaja, we are one. We are nature, we are one. We are one, one, Jaja, we are one. We are nature, we are one. We are one, one, Jaja, we are one. We are one in the sun, we are one. We are one. Ja, lekkere reggae-klanken van Colin en Rico. Trouwens van Reggae Horst staat op YouTube. Op dit stuit een prachtig interview met de reggae-man hier uit Friesland, de Jazz Sound International. Glamour Willy in een 1-op-1 parteer. Dus mocht toch smaak hebben in die richting, dan even op youtube.com/Noorderwien. Straks doet hij nog een nummer. We gaan praten over een bijzonder project. Dat moet al je nog loskomen. Had te krijgen met Arcadia. En dat is het vervolgproject op de culturele haardstad van 2018. Het bos kuiert al terug ljouwert hinnen. Matteo van der Veer, doe best een muziekman. Klopt. En ik wil van teksten en dat soort zaken. En je bent het met een project op te starten. Dat heet Tijdmachine. Klopt. Wat is dat voor project? Tijdmachine is een project waarbij wij de geschiedenis van Friesland omzetten willen naar muziek, naar nummers. Het is de bedoeling dat er zo'n 10 tot 13 nieuwe nummers geschreven worden. In het Fries. En een beetje op een populaire muziek, zeg maar. Dus ja, en dat die tijdmachine.
Welke geschiedenis hebben we het van Friesland? Zit dat al vast? Of mensen die zich opjouwen, maar jezelf een greep uit de bakgeschiedenis van Friesland eigenlijk pakken? Ja, eigenlijk wel. Wij hebben een longlist maken. Daar hebben we de usual suspects, om het in goede Fries te zeggen, hebben we eruit halen. Neem eens een peer. Wat we eruit hebben halen. Grutte Pier. Grutte Pier en Matahari, dat soort dingen hebben we eruit halen. En ja, er staan hele nieuwsgierige thema's op. Maar ja, we vinden het ook heel mooi dat iemand zelf met een thema aankomt. Ik bedoel, in elk dorp is wel een mythe of een legende die eronder doet. Dat zou ook hartstikke mooi wezen. En het is ook de bedoeling om het verhaal vanuit het perspectief van iemand specifiek te schreeuwen. Die teksten dus. Ja, maar de blik van 2022? Nee, wel van hoe het in die tijd weer. Maar ik bedoel, als je stel zo'n grote pier wil gebruiken, dan wordt het interessant om zien mem uit het eegpunt van Simem een tekst te schrijven. Ja, nou ja, en dan heeft toevallig Grutte Pier, want daar is ook wel wat discussie over. Wie nog wel de Grutte held zat die altijd del zetten is. Ik denk dat Sint wel een terrorist. Nou, haast wel, ja. Maar iemand die zich opjouwt, mij daar een interpretatie on ja of net? Ja, nou ja. Die vrijheid is er wel? De vrijheid, eigenlijk is iedereen er heel vrij in. We vinden het heel mooi dat het een persoonlijk verhaal wordt vanuit het eegpunt van iemand die in die tijd leven heeft. En die mooi wil een mooi verhaal vertellen over een bekend verhaal. Maar goed, ja, wat ik zeg, we proberen eigenlijk een beetje de pareltjes uit de geschiedenis op te doekelen. Ja. Maar het in het Friesk trouwens? Het mag in het Friesk, ja. Het is een Friestalig project. Helemaal Fries. Ja, dus... Friese schreeuwers. Ja. En was het de schreeuwers? Gaat het op bestaande nummers of moet er ook nummers schreeuwen worden? Ja, er moeten nummers schreeuwen worden. Dus we nou eerst maar beginnen, maar uit inzetten is dat we teksten vergaderen gaan. En daarvoor hebben we open call hierbij. Daar kan iedereen zich aanmelden die een tekst schreeuwen kan. Denkt een goede tekst te kunnen schreeuwen. In het Friesk. En dan gaan wij dan als zien wat er opblijft, wat goed is, waar wij iets mee kennen. En daar wordt de muziek opmaken. Terug Jeroen Seinstra, de gitarist van de Hoenekop. Ja. Zeer getalenteerd muzikant, vandaar dat hij hier ook benaderd is. En hij is verantwoordelijk voor de muziek dus. Dus ja, de muziek is er nog niet. Nee, het wordt echt iets heel nice, ja. Maar zie je dus meer tekstcrews dan muzikanten dus? Ja, we zijn al bezig met zelf een band samen te stellen. En ja, de oproep gaat nou uit naar tekstschrijvers en tekstdichters, muziekschrijvers. Ik weet net, ja, iedereen die maar wat schreeuwen kan. Ja, correct. Oh ja, een keer werken bij Jeroen, neem ik hoor. Ja, en als wij verzamelen dat eerst en dan gaan we het uit filteren. Wat kennen we wat mooi en wat is mooi. En, ja. Hoe kan mensen zich opjaan? Dat kan via onze sociale kanalen, zoals daar binnen Facebook. Maar we hebben ook een website, Tietmachine in het Friesk.frl. En ja, Facebook is ook Tietmachine, Instagram, Twitter. Of via de site van Arcadia, daar stiet ik genoeg op. En ze maken gewoon shit in de stad. Dat mag ik altijd. Of gewoon inderdaad even op het internet zien. Jou die op. Best tekstschreeuwer. En zoest het leuk vinden om een tekst over de geschiedenis van Friesland te verwerken. Uiteindelijk naar een nummer. Wat dan weer schreeuwen is door Jeroen Seinstra. Ik hoop net dat het al te ingewikkeld is. Dan kiest je dus op jongen via Arcadia. Ik ben heel benieuwd. Ja, en wat ik nog even zeggen wil. Wij gaan tussen 9 december wat ik opvieren, mijn band. En voor elk nummer zie ik een zanger of zangeres die dat voor u uitwerken kan, die dat voordragen kan. En het is de bedoeling dat het op plaat komt. Jou die op. En kies mij door dus. Muzikanten, maar vooral tekstcrews. Arcadia. Nog één keer het adres. Waar moet ze wijzen op internet? Tietmachine.frl. Theo van der Veer. Tegentank. We gaan nog één nummer te gaan. En ik neem bij deze alvast Oscar VM. Dit weer Noorderwien. Na je weekend ben we er gewoon weer op hetzelfde tijd. Maar al de verhellings trouwens. En uiteindelijk komt het ook alweer op internet te lonen. Op je eigen YouTube kanaal. En dan /Noorderwien. Nog één nummer te gaan. Reggae klanken van Colin en Rico. Ik lig weer wakker
als het er niet is, je weet pas wat je mist. En ik voel met mijn handen door je haren. Jouw huid dat glinstert in het licht. En jouw zachte lippen op de mijne. Ja, ja. En ik ben niet op je uiterlijk gevallen. Geen vrouw zomaar als jij. Die manier hoe je naar me kijkt, dat kwam maar nooit voor bij mij. Je weet pas wat je mist als het er niet is. Je weet pas wat je mist als het er niet is. Je weet pas wat je mist als het er niet is. Je weet pas wat je mist als het er niet is. Je weet pas wat je mist. Jouw ziel komt dichter bij de mijne. Ja, en je lijf wil dicht tegen me aan. Voel je vibe, voel je warmte, voel je liefde. Ja, ja, ja. En de dingen die je tegen me zei, die kwamen nooit voor bij mij. Je weet pas wat je mist als het er niet is. Je weet pas wat je mist als het er niet is. Je weet pas wat je mist als het er niet is. Je weet pas wat je mist als het er niet is. Je weet pas wat je mist als het er niet is. Je weet pas wat je mist